Ik ben Tiziano en ik drift. Bij driften denken mensen vaak aan chaos, roekeloos rijgedrag, in het algemeen gewoon gevaar. Er wordt al snel beoordeeld, en dat snap ik, door al het negatieve in de media, maar vandaag ben ik hier om mijn verhaal te vertellen. Ik ben Tiziano, ik ben 29 jaar en IT'er van beroep en driften is mijn passie. Toen ik klein was, werd voetbal redelijk snel vervangen door het skaten. Komt waarschijnlijk omdat ik net iets te veel extreme sports keek op de tv. De passie voor auto's die komt waarschijnlijk van mijn pa zijn kant. Die heeft vroeger zelf rally gereden, die heeft ook verschillende auto's en moto's gehad. Dat was zeker wel een invloed. Alles draait bij mij rond driften, of het nu telegeleid, virtueel of in het echt is. Voor mij begon dit op mijn kamer. Mijn eerste driftsim. Ik dacht, nu kan ik eindelijk leren driften. Maar het was alles behalve makkelijk. De eerste sessies waren frustrerend. Het stuur leek me tegen te werken. Maar alsnog bleef ik doorgaan. Practice makes perfect. Gewoon blijven oefenen. En dan ontdekte ik de chase-positie. De kunst van het volgen. Zo synchroon, zo perfect, zo dicht mogelijk tegen de lead. Alsof je samen danst, zonder dat er gecommuniceerd wordt. Daar raak ik eigenlijk echt in mijn flow state. Na enkele jaren te oefenen op de sim besliste ik mijn eerste driftwagen te kopen. Mijn auto is een BMW E36 325i van 1992. Hij is ondertussen oud en ruw. Er zijn wel wat battle scars. Maar het is een manier waarop ik geïnterpreteerd word van buitenaf. Dus ik probeer hem zo verzorgd mogelijk te houden. Wat wij doen is eigenlijk niet wat er afgebeeld wordt in de media. In België kan dat ook gewoon legaal, maar het vraagt wat voorbereiding. Er worden bijna maandelijks driftdagen georganiseerd door Skylimit Events. Dat is naast het circuit van Zolder op paddock 0. Daar kunnen we ons ongeveer 7 uur volledig laten gaan. De marshals zetten ook een bepaalde layout uit. Op die manier zijn we niet zomaar aan het driften, maar oefenen we effectief bepaalde manoeuvres. Daarnaast wordt de paddock ook volledig nat gespoten. Op die manier maken we net iets minder bandenlawaai voor de buren. Uren werk, dagen voorbereiding en dan is het eindelijk tijd. Dan vertrekken we richting het circuit. De ochtend van het event, altijd spannend. Mensen komen samen, bekende gezichten, toffe gesprekken, maar onderliggend toch wel altijd wat stress. Want bij één fout kan het direct gedaan zijn.
Driften is geen contactsport, maar er is geen garantie dat de auto ongeschonden blijft. De motor die breekt, een botsing, versnellingsbak kapot, het kan allemaal in 1 seconde over zijn. Na het sleutelen, een hoop centen en voorbereiding op de sim is het zover. Helm op, harnas aan, handschoenen strak, sleutel in het contact, motor draait. Rondom hoor ik het gebrul van motoren en ruik ik de geur van het verbrande rubber. Ik rij richting de start. Ik voel de adrenaline. De marshal kijkt me aan en geeft het teken. Dat is het signaal. It's showtime. Soms komt de sim verrassend dicht bij het echte werk, maar nu voel ik de feedback van de auto. En dan mijn favoriete deel, het tandemdriften, dan voornamelijk de chase-positie. Wat ik online beoefen met mijn vrienden, doe ik nu ook in het echt. 2 bestuurders, 2 auto's en 1 pendulum effect. Wat dus begonnen is als onschuldige hobby, is uitgedraaid tot een bepaalde levensstijl. En ik hoop jullie op deze manier driften in een beter daglicht gebracht te hebben. Er zijn dus wel degelijk ook mensen die deze hobby of sport uitoefenen om hun vaardigheden te bevorderen. Driften is niet enkel veel rook, lawaai en rubber op de weg, maar achter het stuur zit een verhaal.